Gefeliciteerd, Daniel. Is je telefoon voor de tweede keer in een week tijd ontploft? Ja, ik heb wel wat appjes gekregen, ja. Wat was dit vanavond? Historisch? Ja, achteraf wel gezien. Ja, gewoon eerst zelf moet je gewoon hier 1-2, zelfs meer maken. Ja, we scoorden dan volgens mij 2. Het is gewoon belangrijk dat je hier wint. Ik bedoel, na de interlandperiode, iedereen is weg geweest. Iedereen komt dan weer terug, korte tijd. En het is wel belangrijk dat je eerste thuiswedstrijd van de, volgens mij 4, dat je die wint. Laten we het even in algemene zin houden dan. Was het jullie beste wedstrijd tot nu toe? Met de verlagen, denk ik. We voetbalden wel aardig op momenten. En ik denk dat er nog steeds veel dingen beter kunnen. Maar ja, over het algemeen denk ik wel dat we het mooie ding hebben laten zien. Ja, was het jouw beste wedstrijd? Qua efficiëntie zeker, ja. Maar ja, ik denk wel zeker. Ik vond wel in de buurt. Hoe beleef jij dit? Ja, het komt gewoon over je heen. Zo van, ik bedoel, de kansen gaan er gewoon lekker in. Ook een beetje mazzel met die derde en die typisch op mijn hoofd terecht komt. Maar ja, die nemen we ook. En in die 2 penalties is gewoon goed focus en ze erin zitten. Mitroglou wilde ook? Ja, klopt. Ik zei ook daarna wel sorry te gaan, maar ik zou wel tweede op de lijst. Dus ja. Ook omdat je denkt van, hé, maar dit is even mijn avond? Niet zozeer mijn avond, maar meer... Ja, als spits moet je scoren en sta je er om te scoren met nummer 9 van PSV. En ja, dat wil ik ook graag doen. De tweede strafschop duurde lang. Ga je dan ook denken? Nee, niet echt. Ik was heel rustig met Dennis een beetje aan het praten. En als je die bal daar neerlegt, focus je en ja, schiet je maar in. Ja. Vorige week, je mooie week bij Oranje. Nu het begin van een hele mooie serie wedstrijden. Op een uitstekende manier. Zeker. Het is ook heel belangrijk dat je daarmee hier wint. Ik bedoel, we hebben grote wedstrijden die eraan komen. Ja, mooie wedstrijden ook. En dat je nu met zo'n begin kan starten. Ja, zeker lekker. Je bent voorlopig in ieder geval topscorer in de Eredivisie. Ja, voorlopig wel. Houd dat vast. Gaan we proberen.